Kasteelheer Jos Drupers. Dit aanzicht is prachtig, maar nooit zoveel gezien eigenlijk hè, door de jaren heen. Nee, wel fijn dat ik mijn kasteelheer. Ja, goed hè. In de tijd dat de missionarissen hier zaten, kwam je hier niet op. In de tijd dat hier het landhuis was, kwam je hier niet op. Dus dit is eigenlijk een uniek moment om ook even de voorkant van de kasteelruïne te zien. Ja. En hier staat gewoon een stuk historie. Ja, als je naar de donjon kijkt, dan zit je eigenlijk al 800 jaar geleden. Dus die donjon die is er van ongeveer 1200 en Ja. misschien zelfs nog ouder. Dat is pas alleen helemaal vrijgemaakt. Je ziet dat dat ook weer 19e eeuw is als onderdeel van het landschapspark. Ja. Hier zie je nog een hele oude beverburg. Ah ja. En daar zie je er ook nog een. En daarachter zie je er nog een. Dus eigenlijk hebben we hier 4 burchten. Je bent nu in de ridderzaal. Dit is de ridderzaal? Ja. Nou, ik had hem me anders voorgesteld, laat ik het zo hè? zeggen. Ja, de tijden veranderen. Ja. Dit was eigenlijk het 13e eeuwse kasteel. En dat stelt nog niet veel voor. De donjon, en die donjon die loopt dus al 5 meter dieper de grond in. Ja. Die is echt vanaf de grond af afgebouwd. Muren van 3,25 meter dik. En dan wordt in de 15e eeuw als een extra verdediging de hele torenpartij gemaakt. En in de 17e eeuw, dan zie je in feite dat dit allemaal woonvertrekken worden. En dan zie je echt gewoon van dat er een ontwikkeling is geweest van verdedigingsfunctie meer naar woonfunctie. We staan hier toevallig langs een grafsteen. Ja. En dit is de grafsteen van Herman van Bronckhorst-Waterburg die eind 15e eeuw de heerlijkheid Stein en dus ook het kasteel in bezit heeft gekregen. Hij is vooral verantwoordelijk geweest voor de uitbouw van die torens, voor die extra verdediging. Ja. Ik zie achter je zie ik ook een schone dame nog hangen. Ja, dat is Anna Maria Sidonia van Bronckhorst-Waterburg en dit is eigenlijk de oudste afbeelding die we eigenlijk hebben, waarop ook het kasteel Stein staat. Dit is gemaakt rond 1640 en dan zie je die indrukwekkendheid van al die torens. Dan zie je ook heel duidelijk van dat het ook echt een duidelijke verdedigingsfunctie heeft gehad. Van wanneer is die dan? Nou, het helpt ons, want het staat erboven, Château de Stein, 1728. 27, ja. En dan zie je eigenlijk ook weer veel meer de openheid. Hè? Niet dat verdedigingsfunctie, maar de woonfunctie. Kijk, als je heel goed kijkt, zie je hier eigenlijk ook allemaal dat vakwerk. Na 1770 vervalt de boel tot een ruïne. Begin 1800 dan is er een Luikse familie die het nieuwe kasteel bouwt. Het nieuwe landhuis. En dan, omdat dit vervallen is tot de ruïne, in die periode is het allemaal, de moorde is eigenlijk het Engelse landschapspark. En dan zie je in feite dat het helemaal overwoekerd is van de klimop. En het Engels dat zien we nog altijd terug. Hè? Ja, dat zie je nog steeds terug. Nou ja, wij stonden net daar beneden en je zegt ook die hoogteverschil is ook wel bepalend hier. Hè? Ja, daarom heet dat het Nederhof en zitten we hier in de Hoofdburcht. Dus daar zat ook 27 meter gracht tussen. Er zat natuurlijk ook nog eens een keer een ijzeren hek voor, daar zat een ophaalbrug, dus je was niet zomaar Was hier. niet zomaar binnen, hè? Nee. En kijk ook nog even naar dat gat daar, want dan zie je in feite van dit was echt het verdedigingspunt. En men kon vanuit dat gat, dat schietgat, had men rechtstreekse verbinding naar de beide torens. Deze toegangspoort, maar ook verder de poort van de voorburg. Dus het was echt ook wel van alle kanten verdedigd. Ja. Bovendien liep hier nog een keer een hele ringmuur rondomheen. Dus het was echt wel goed verdedigd. Ja.